Eerste persoonlijk verhaal gaat over het thema identiteit in Nederland. En 1 minuut voor... Toen Han Poeslo, die zei... Mensen met een culturele andere achtergrond gaan eerder dood te trekken artsen de stekker uit... omdat ze niet van Nederlands afkomst zouden zijn. Een grote leugen, ook weerlegd door Turkse artsen. En dat is de angst die uw partij allerlei mensen hier in de zaal aanjaagt. Dat vind ik desintegratie en vind ik schandelijk. Oké. Okay. Juist... En ook, u schetst ook een rare tegenstelling. Wij zijn hier in Rotterdam. Als ik hier jongeren vraag in de zaal, of de jongeren die ik straks tegenkom op het plein, wie ben je? Dan zeggen zij, ik ben een Rotterdammer. En dat ik toevallig een islamitische achtergrond heb, en in Nederland woon, dat valt in één pakket samen.